dat ik vaak hoorde voor een zomernacht in een oud stadje langs de watergracht. In huis was het donker, maar de stille straat vergaarde schemer. Aan de lucht blonk laat nog licht en viel een gouden blanke schijn over de gevels in mijn raamkozijn. Dan blies een jongen als een orgelperk. De klanken schudden in de lucht zo rijp als jonge kersen. Dat een lentewind in het bosje opgaat en zijn reis begint. Hij dwaalde over de bruggen, op den wal van het water langzaam gaande, overal als een jonge vogel fluitend, onbewust van eigen blijheid om de avondrust. En menig moe man die zijn avondmaal nam, luisterde als naar een oud verhaal, glimlachend, en een hand die het venster sloot, talmde een pose, wel de jongen floot. Zo wil ik dat dit lied klinkt. Er is één die ik wel wenste dat mijn stem bescheen met meer dan lachen van haar zachte oog. Heil, heil, ik voel hier handen en dan weken boog van haar een arm. Een koepel van blind licht, mild vernevelend, omgeeft mijn aangezicht. Mijn stem brandt in mij als de gele vlam van gas in glazen kooi. Een eikenstam breekt uit in twijgen en jong lover spruit naar buiten. Hoor, er gaat een nieuw geluid. Een jonge veldheer staat. In het blauw en goud roept aan de holle poort een luid heraut. Blauw dreef de zee, het water van de zon vloot pas en frisser uit de gouden bron op wolgen golven.